dan eventjes zien. Dan krijg ik even mooi waar. Dan zul je hier de bijkjes. Dit is al de huning die iets in de winter nou opeten. Als ik de zinnen doorheen glinster, dan zul je het nou mooier. In heel oktober nog steeds een prachtig stukje bloemenweide. Nou ja, dat is natuurlijk voor mijn bijkjes die daarbij staan wel heel mooi. Je hebt bij Munsterziel een aantal bijenkasten. Hoeveel heb je? Ja, ik heb hier nog een steen en toen heb ik nog een paar meer. Laten we even bij de bijen zien, dan kan je uitleggen hoe dat in zijn werk gaat. Ja, dat is goed. Ja, het is een ingewikkelde hobby. Hè? Je bent er net samen imker. Je moet eigenlijk eerst, zo neemt ik wel, je bent eerst bijenhouder een paar hier en dan pas wil je imker. Maar je kan een cursus volgen ervoor. En in de meeste gevallen is dat het beste. Want als je samen beginnen, dan heel soort mensen die beginnen samen een volkje in de tuin. En dat wordt dan uiteindelijk niks. Dan gaat alles dicht. Wil je ooit nog wel eens stutsen bij? Ja, dat gebeurt nog wel gauw eens even. Ja, dat is wel zo. Maar sommigen zeggen dat het goed is voor het immuunsysteem. Maar ik weet net dat ze is, ja. Maar ja, ik ben er net zo vaak ziek, dus dat helpt wel. Maar ik geloof wel, ik wil in de natuur en in de geneeskrachtige dingen van de natuur. En ja, ik heb eens gedacht van nou, luister. Toen had je al een steek in de holletjes hoor. Dus die wil ik direct even stutsen. Nou heb ik daar hier een. Ik doe nou de kap maar even op. Dus de imker wat ik wil stutsen ze nou. Maar gelukkig wordt een imker daar net zo allergisch meer voor dat het net meer zo dik wordt in het gezicht en zo. Nou meid je erbij van zelfs hunning. Eet je al een soort hunning? Ja, ik eet muis in de yoghurt even, dat is heerlijk. Even wat fruit in de yoghurt en even wat hunning eromheen. En wat is nou het allermooiste van imkerwerden? Ja, die ontwikkeling in de maaitijd. Hè? Die ontwikkeling in de maaitijd, als je zegt, die lietse volkjes, maar altijd van wat komt er door de winter en hoe komt het door de winter. En dan ben die lietse volkjes en dan komt het mooi waar in maai en dan begint alles te bloeien en dan begint het in de kastik. Nou, dan groeit het terug en dan groeit het terug en dan moet gewoon de koningin een beetje onremmen, maar een rooster ertussen. En dan zeggen ze nou, koningin, nou maar even rustig, was het volk straks zagrut. Want hoeveel werknemers heb je in een gemiddelde kast? Ja, nou in de zomerdag, daar kan er wel 20.000 in zitten, hè? Ja, dat kan er wel aardig oprennen. Ja.